Op dinsdag 16 februari kwamen de vrienden van de revue bij elkaar voor de eerste repetitie van de Zittische Revue op Petit. Hier werd het meest actuele tekstboek uitgereikt door schrijver Chef Schurgers, zodat de spelers de toegekende rol kunnen gaan instuderen. Leef, revuevriend. We zijn al 2 jaar bezig met de voorbereiding van deze revue. De PR-commissie heeft al een heel plan geschreven. Ze hebben al ervoor gezorgd dat de start aanwezig is. We hebben een sponsorcommissie die al een grote sponsor heeft binnengehaald. En ook het bestuur is al actief geweest. We hebben de Big Band Beeg al gecontracteerd. We hebben met Ton van Keken van Pergemijn een paar besprekingen gehad. Dat heeft dit resultaat dat we hier weer dit jaar mogen repeteren. Daar zijn we ontzettend dankbaar voor. Henk zal ook weer als manager van alles ons terzijde staan. En ik denk dat, niet omdat de speech zo geweldig is, maar dat dat voor hun wel een eerste applausje waard is. De lastigste bespreking hebben we natuurlijk gehad met Truus. Of we die weer zoiets kosten kregen om maandenlang voor rug te zorgen. Ze zitten ook totaal pontificaal. Het waren zware besprekingen. Ze hadden ook nog een reservespeelster ingebracht, Agnes, die de rol van Nelly moet gaan overnemen. En zij zullen voor de natjes en droogjes zorgen de komende maanden. Ze verhuizen straks ook met naar de optakhal. Het allerbelangrijkste zit natuurlijk Geer. Maar Geer kent ook niks als je geen script hebt. En degene die ontzettend veel werk eraan verricht heeft, is uiteraard Chef. Hij is nog steeds aan het sjoesteren aan dat verhaal. En dat doet er samen met een niet geheel onbekende dame, Nicole, die we hebben kunnen strikken om deze revue te regisseren. Chef, namens het hele bestuur en ik neem aan alle hier aanwezigen, bedankt dat ze er weer een heel schoon verhaal van hebben gemaakt. En het is dadelijk aan u allen om er ook een heel schoon revue van te maken. Ik ben blij dat je er allemaal zit. Voor mij zijn er ook een aantal nieuwe gezichten hier. Die gaan hun debuut maken, deze revue. En daar hebben we natuurlijk hele hoge verwachtingen van. We zijn ook blij dat een aantal oudspelers weer meedoet. En vooral ook dat de oudste speler weer in ons midden is. Want hij had de afgelopen tijd een beetje voor de kiezen gekregen. Is een beetje krank geweest. Maar de dokters hebben hem op tijd weer fit gemaakt. Ik weet niet of er ook nog gaat doop bij gespeeld heeft. Om hem hier weer al die repetities aanwezig te laten zijn. Allemaal heel veel succes. 9 maanden gaat je repeteren. Het zal een beetje een vreugdgeboorte worden, denk ik. 11 november is de première. En het is een jongske. En we willen de firma Marcus van harte danken voor het gratis ter beschikbaarstelling. Zeg maar ongeveer de eerste sponsor die we hebben. Nou, ik zal dadelijk met Dave Haagmans even kallen of door nog een voorgang en ik wil Marcus en onze regisseur Nicole vragen om de vlaai aan te snijden en dan wil ik vlaai, kom, daar. Als je in de grond en dan wil ik Truus en Agnes vragen om het eerste stukje, de enige keer dat het teruggezet wordt, het eerste stukje in ontvangst te nemen. There's a party going on right here, a celebration to last throughout the years. So bring your good times and your laughter too. Van onder andere Nicole, maar zelf ook voor ik ben nog altijd net helemaal content door. Ik kan alleen zeggen dat dit script het meest herschreven en het meest aangekloot is geworden van alle scripts die ooit voor de revue volgens mij gemaakt zijn. Maar dat heeft ook de reden dat het gewoon fijn dat dit gewoon heel groot moet zijn. Nee, maar gewoon dat verfijnen dat de personages die erin zitten, dat dat allemaal groot moet zijn, dat de figuratie erin moet zijn. Niet dat dat anders niet groot waar moet zijn, maar soms kijken ze wel eens terug en denken ze van ja, hebben we dat niet te vlot groot gevonden of was dat niet te vlot gemaakt of
Dan hebben we de gans nu het verhaal. Dus als het dan eens gelezen hebt, we komen eigenlijk gewoon zich erachter dat het verhaal niet klopt. Dan bent het niet het verhaal klopt, nee. Zeg wat het verhaal klopt, nee. Niet. En je dacht echt, het is klaar. Zaterdagmiddag. Hoe bleef dat? Zaterdagmiddag. Zaterdag, ja. Ik denk, en daar terug gaan, ik denk, shit, dat klopt. Dat klopt niet. Dat klopt niet. En dat is inmiddels alweer gerepareerd. Dat die familie op de Lin, wie ze heet, die wonen op de Oda Singel 11. En dus die hebben ook dit jaar een prijs gehad. Weliswaar maar één luidje. Ja, dat wordt groot gezag in de sterfhoes, daar steeds ze door met een lood. Ook al hebben ze geen tekst, of misschien hebben ze zelfs maar 1 zinnetje of 2 zinnetjes. Misschien hebben ze maar 10 zinnen of 20 zinnen. Maar zelfs al hebben ze geen tekst, kom zo veel mogelijk naar de repetitie. Want toen leert ze je nog helemaal niet. Dus iedereen die op dit moment nog geen tekst heeft, treur niet, wanhoop niet. Je weet nooit wat de komende maand gaat gebeuren, want het script is niet aan. Ankie. Wordt gespeeld door Bouke. De pap wordt gespeeld door Chef. Dan heb ik hier de stoel voor de tijd. Want deze 2 merken heel stoedig altijd in de gang. Oh, dat is leuk. Hoi, ik ben Chris. Ik ben 17 jaar. Ik doe nu voor de tweede keer met de revue. Ik heb de mooie rol gekregen van Burenjong. Dus dat is wel heel erg leuk. Je hebt het script denk ik al een beetje doorgelezen. Wat vind je daarvan? Leuk. Ja, weer eens gaat anders dan wat de vorige keer hoor. Een hele nieuwe toenadering van het ganse verhaal ook. Vind ik schoon geschreven door Chef, ja. De revue, wat verwacht je ervan dit jaar? Een spetterend verhaal. Met veel slecht worden jullie zich op kapot moeten lachen. En heel veel schone muziek. Het is een labtekst, zie je net. Gaat dat lukken? Ja, wat teksten aangeeft, kun ik dat goed onthouden. Maar toch leert ze het meeste spelenderwijs. Ik kan niet thuis gaan zitten en maar blokken en blokken. Ik ben nog nooit een student geweest. Dus de tekst onthouden leert ze in het spel zelf. Appetit, wat zegt dat voor dich? Appetit. Appetit dat we maar gauw moeten starten met het repeteren, dat we direct die bühne in kunnen. Succes! Dankjewel. Nog een kleine 8 maanden en dan is het zover. Op vrijdag 11 november moet de kaas klaargestoomd zijn voor de première voorstelling in Stad Schouwburg de Domeinen. Start volgt de komende maanden deze voortgang en houdt u op de hoogte van de ontwikkelingen omtrent de Zittische Revue Appetit.